Nou, wat is het druk hier? Harry, wat keer, wat is het? Begin druk. Wow. Goedemorgen mevrouw. Goedemorgen. Morgen. Oei. Kan ik het helpen mevrouw? Ja, ik ga hier ons verlaten, moest je van. Dat is goed mevrouw, want ik heb even wat gehoord, een blikje. Ja. Mag de Unskes Mieë zien? Ja, is goed, durf ik maar een liedje of een couplet of een goeie durchmaal, is goed. Ze sagen, dat ze leef moest ha en soms ook moest vergeten. Dat vroeger alles beter was en dat ze goed moest eten. Maar sporten